is dus zo, zoals gezegd, Jaap Rutger Kos die is afgestudeerd, fiscaal recht, economie eigenlijk, in Amsterdam. En is nu op Curaçao en werkt daar, kon dus niet overkomen. Er zijn hier dus wel vertegenwoordigers van zijn moeder, ja, van Jaap Rutger Kos. En dan ga ik iets zeggen over zijn scriptie. Jaap Rutger Kos die heeft in zijn scriptie een zeer grondige analyse gemaakt van de vrije zone op de Nederlandse Antillen. Hij heeft zich daarbij verdiept in de ontwikkeling en ook de doelstellingen die oorspronkelijk dus voor deze vrije zones golden. In eerste instantie werden de vrije zones bedoeld vooral om te concurreren met het succes van de economische zone in Panama. Zij die deze periode hebben meegemaakt weten dat Panama op een gegeven ogenblik heel belangrijke laten we zeggen, rol speelde in het heel Caribisch gebied als economische vrije zone. Heel veel mensen trokken daar naartoe. Het lag dus voor de hand, zou je kunnen zeggen, dat er dan op Curaçao ook de nodige, laten we zeggen, aandacht werd besteed aan de mogelijkheid om op deze manier economische ontwikkeling tot stand te brengen. Nou, er is in 1956, we praten dan 2 jaar na de invoering van het statuut, is de eerste landsverordening voor de vrije zone opgesteld en aangenomen in de staat van Nederlandse Antillen. Landsverordening is de manier waarop op Curaçao en de Nederlandse Antillen, maar ook op Aruba, de wetten worden genoemd. Landsverordening hetzelfde als wetten. De doelstelling was toen voornamelijk de internationale handel en distributieactiviteiten op Curaçao te bevorderen. Nou, deze eerste landsverordening heeft vrij lang volgehouden, van 56 tot en met 75. Dus bijna 20 jaar. En toen is het herzien, een beetje aangepast en uitgebreid, omdat het eigenlijk niet functioneerde naar tevredenheid. Het is weer herzien in 1986. En toen is het ook uitgebreid zodanig dat diensten, want tot dan toe was het een kwestie van productie en specifieke handel, dat ook diensten werden toegevoegd aan de zaken die dus in de vrije zone konden worden uitgeoefend en dat zou vallen onder de speciale belastingwetgeving in de Nederlandse Antillen. Maar in 2001 spreekt men niet meer van een vrije zone, maar is men gaan spreken van de economische zone. Economische zone, omdat ook e-commerce, dus wat te maken heeft met IT, etc., ook werd opgenomen in de wetgeving. Met het oog op de wetgeving in Europa zijn veelvuldige aanpassingen nodig geweest in de landsverordeningen. Onder andere, en voor sommigen van u is het zeer bekend, zoals de vorige spreker, professor Martin Ellis, onder andere moest worden voldaan aan de regels en de gedragscode zoals zij worden gesteld door de groep Primarolo. Ik zal dat niet gaan uitleggen, maar dat is basically een groep die probeert om te zorgen dat in de hele wereld, maar zeker in de EU, een soort fair play wordt uitgeoefend door dit soort organisaties. Knelpunten bij de werking van de vrije zones en de economische zones blijken telkens te zijn de teleurstellende niveaus van reële ontwikkeling van de economische activiteiten van de ondernemingen. Voornamelijk de ondernemingen die gevestigd zijn in de vrije zones, maar die geen goederenstroom hebben. Dat kan ook. Dus er is geen goederenstroom, maar toch kun je dus vallen onder de wetgeving voor economische zones. Andere factoren die niet in de landsverordeningen worden geregeld, spelen een zeer belangrijke rol. En dit is iets wat heel goed is gehighlight door Jaap Rutger Kos en ook erg veel aandacht, laten we zeggen, nodig heeft van de mensen die dus überhaupt nadenken over economie voor de Nederlandse Antillen. Met name de hoge arbeidskosten op onze eilanden, in vergelijking met wat er in het Caribisch gebied eigenlijk normaal wordt betaald. Bovendien is er op de Antillen sprake van een inflexibele arbeidsmarkt, waarbij, zoals u weet, trouwens in Nederland ook, de ontslagregeling een grote rol speelt in de ogen van de investeerders. Er is ook noodzaak van verbetering van de openbare nutsvoorzieningen. De prijs van water, u bekend, en ook elektriciteit is vrij hoog op de Antillen. En daar zijn natuurlijk redenen voor, maar feit is dat het moet kunnen concurreren met wat er in andere plaatsen in het Caribisch gebied ook gebeurt. Ook betere logistieke maatregelen zijn nodig, met name betere
luchtvaartverbindingen in de regio. KOS eindigt met een aantal aanbevelingen die heel belangrijk zijn voor de toekomst. Wil men op een voordelige manier een economische zone op deze eilanden hebben. Zijn belangrijkste aanbevelingen zijn wel de oorzaken van de tegenvallende economische ontwikkeling aan te pakken, zoals hij die heeft geschetst. Hij verwijst daarbij naar een model zoals dat in Ierland is, met veel succes is toegepast. En hij denkt dat dit wellicht ook voor Antillen bruikbaar zou kunnen zijn. Hij vindt ook dat de wetgeving opnieuw zou moeten worden herzien, waarbij men vooral moet uitgaan van een focus van investeringsgerichtheid van de industrie en bedrijfsleven. En dit is een zeer belangrijke voor mensen die werken met dit soort activiteiten op gebied van activeren en promoveren van economische activiteit. Tot slot ontwerpt KOS een compleet nieuwe landsverordening. En dat is een novum. Aan het eind van zijn scriptie ontwerpt hij gewoon een complete nieuwe landsverordening voor de economische zone, die toegepast zou kunnen worden voor de eilanden, waarbij hij uitgaat van de aanbevelingen die hij zelf heeft gemaakt en ook zijn analyse van de knelpunten zoals die beschreven zijn in zijn scriptie. Het komt niet vaak voor, moet ik eerlijk zeggen. We hebben heel veel scripties gelezen, ook dit keer weer, het is al gezegd, maar daar kom ik straks op terug. Het komt niet vaak voor dat men de moeite neemt om voorstellen die men heeft opgedaan of opgeschreven tijdens een scriptie, dat men zo ver gaat dat men complete wetgeving daarvoor ontwerpt. En daarom moet ik het ook melden. De scriptie van KOS, nou dat komt dadelijk. Dit is wat ik had willen zeggen namens Jaap Rutger KOS en ik hoop dat hij het mee eens is. Maar het is in ieder geval een reflectie van wat hij heeft opgeschreven. Daar heb ik dus voor de derde keer zijn scriptie gelezen vandaag. Gewikt en gewogen en gekomen tot deze conclusie. Dat de winnaar van dit jaar zal zijn Jaap Rutger KOS voor zijn scriptie De Economische Zone van Curaçao.